Dit is Bob. En Bob en ik gaan vanavond samen op stap. We zijn onderweg naar Mariposa. En ik ga een leuk jurkje voor hem uitzoeken. En Bob? Ja, zeker. Hallo. Hallo, ik ben Mary. Graag gedaan. Kom verder. Zo. Wat dacht je? Ga je een kijkje nemen? Ja, nooit geweest. Goedenavond. Ik ben Bob. Goedenavond. Vandaag voor het eerst. Die komt even een kijkje nemen. Ja. Nou, dit zijn een aantal andere travaatjes. Hier kan je je een beetje discreet omkleden. Kleedhokje, hierachter. Hier hebben we ook nog een kamerscherm staan. Ja. Waar de mensen gebruik van kunnen maken. En na afloop van het feest kan je hier je gezicht weer wassen, Kan je schoonmaken. afschminken? Ja. Ja. Nou, Mariposa is dus een gelegenheid voor mensen die zich graag hullen in vrouwenkleding. En bij ons komen overwegend hetero mannen. Omdat, ja, homoseksuele mannen zijn ook wel welkom hoor. Maar die zoeken dit niet. Hier komt echt een hetero man waarvan de vrouw het, 9 van de 10 keer niet weet. Ja. Dus het moet allemaal stiekem. Mensen voelen zich hier gewoon erg op hun gemak. En wonder boven wonder vonden ze het fantastisch. Dus die angst was volkomen onterecht. En het is echt een geweldige ervaring om met zoveel vrouwen op één plek te zijn. Dat is fantastisch. Ja? Ja, dat is fantastisch. Je kan giebelen, je kan kletsen, je kan zitten meieren op de wc. Zit je samen te tutten met je lippenstick. Dat is fantastisch om mee te maken. Als ik een jurk aan heb en ik ga naar het vrouwentoilet bijvoorbeeld, naar het mannentoilet in de Roxy. Die mannen die schrikken zich dood, die zeggen helemaal niks meer. En als ik naar het vrouwentoilet ga, dan is dat echt één groot gekwetter. Wil je mijn lipstick lenen, wil je mijn oogschaduw gebruiken? Dat is En daar fantastisch. voel je je het eigenlijk veel prettiger dan op het vrouwentoilet. Daar voel ik me dan veel prettiger, ja, want die mannen die zeggen helemaal niks. Hij lacht, zij huilt, hij is ook maar een mens. Met één speciale wens, dat hij eens een vrouw zal zijn. Hij kleedt zich om, wanneer niemand het ziet. Zo, jullie zijn samen Les Sacres Sœurs. Ja, klopt. We zijn eigenlijk met een grotere groep. Maar er is laatst iemand afgevallen. Dus nu zijn we nog even met z'n tweeën. We zijn op zoek naar nieuw bloed. Ja. Ja. Hoe lang bestaan jullie al in deze gedaante? Ik denk 3 jaar, hè, ongeveer. Ja. Ja. We hebben ook een theatershow gedaan als de Heilige Zusters, vandaar ook onze naam Les Sacres Sœurs. Een soort vliegende nonnen waren we, hè. En we treden nog steeds op inderdaad. Mijn vader is zo verliefd op jou. Al 40 jaar. Wat een prachtig haar. Koop je dat nou kant en klaar. Rusten voor jullie een taboe op of gaan jullie zo wel de straat op als vrouw gekleed? Wij gaan zo regelmatig de straat op. Zij helemaal, want ze woont in de Bijlmer. Ze loopt gewoon door de Bijlmer heen met haar handtasjes en de jurk aan. Ja. En wat vinden jullie zo prettig aan het gekleed gaan als vrouw? En opgemaakt en alles eigenlijk, het hele gevoel. Ja, ook een beetje dat je de aandacht kunt trekken van mensen. Dat je mensen kunt vermaken. Het is veel theatraler. Je kan als vrouw veel theatraler zijn in je optreden dan als je er gewoon als man staat. Dat is eigenlijk voor mij een beetje dat idee. Het is... Ook dat je dus een hele andere persoon kunt spelen. En dat je gewoon veel meer durft. Als vrouw durf ik veel meer als dat ik als man zou durven. Dan ben ik veel verlegener. Dus dat is ook een punt, denk ik.